able. Ik was altijd gelabeld. Dit ik gesprekken met die vader in table. Hoe leek het in Kennedy? Ik zing zo tin of me, shot van mijn Hennessy. Elke top van mijn enemies, nothing is getting ahead of me. Paper, ik hoek op bij de creator. Kom ik zie hele feiten, blijf beter. Ik is van die Westklap, van die oude mismatch. Van die Westklap, naar die Westklap. Biblical, is mijn naam in die boek van die duivel. Voor mij kon het tussen cable, op die top van die mountain table. Ik is eervast zonder mijn label, zonder een feature. En ik in mijn beats, ik is mijn eigen teacher. Keywords, wat ik was is uit die Bijbel, soos een preacher. Eva voel soos een dealer. Ik gedink ik is een wieler, lyrical genius, stealer. Of ek is in mijn calling a healer. Ik gedink was heel dit die Lulu, but ik was mijn eigen Sululu. Vul ik op die Kulu, ik was gedink van die voodoo. 2 minute noodle, van mijn mind kom een pseudo. Gefrekker hemzelf in een boedel. Ik was lang als gegoogeld, ancient history, so pyramid met bugle. 2 minute noodle, van mijn mind kom een pseudo. Gefrekker hemzelf in een boedel.